Hey Ruud, wat gaan we vandaag maken? Ja, leuk dat je het vraagt, Herman. We gaan vandaag een lekkere, verse smoothie maken. Gewoon rustig beginnen. Gewoon rustig aan beginnen. Niet maximaal, maar zeker niet minimaal. Baby, can't you see I'm calling? Zo, tot verdomd. Halleluja. They're warning, it's dangerous. I'm falling. Kijk eens, deze hier. The taste of your lips, I wanna run. Your toxic, I'm slipping away. The taste of the poison, gotta die. I'm addicted to you, to love like a toxic. Dames en heren, Jamai Loma! Who am I? Just a selfish guy, and no one you should trust. This is the moment. This is the day. Was ik ook verliefd op Jamai, hè? What if I could have you, baby? Wicked as it seems. This is the moment when I know I'm on my way. Step right up, walk right in. Rock this crazy world I'm living in. Your love ain't foolish, nothing is. I'm dying for your kiss. But there's one thing that you shouldn't do. Don't let this feeling take over you. Baby, I'm willing to show you the way. Baby, I'm your man. Come on. Are you ready for loving me? Do you wanna have a good time? Stay with me, share the morning light. Together, you and I. Hoi man. Ja, het kunt nu even niet doen. Ik stond op de bordje oventje. Ja, ik heb mijn nieuwswerk gemaakt. Ja man, ja, ik heb ook mijn kamer al gepoetst. Ja, man, tuurlijk heb ik me niet Gulp dicht gedaan. Ja, ik gooi ook van dicht. Nee man, niet met al die mensen erbij. Oh, ja, oh Mama, kusje. Na die mooie warme reis tot zonnige Spanje vergeet ik alles, ik denk alleen aan Spaans. In mijn kamer straalt van rood en van oranje, de felle kleuren van de Spaanse zon en maan. Nou man, die schrok me kapot. Wat een gedrag! Ik hou van dansen en muziek. Van oude trotse romantiek. Hey Rosita, I have to go shopping downtown for my mother. She needs some tortillas and chili. Gadverdamme! Een hondslelijk kind. Die lijkt wel 80 en zo'n gesmolten IT. Gadverdamme! Geef mij maar alle dagen zon.
liefde in de lucht. Want soms kijk ik alleen nog maar naar Tieten of naar adem in, adem uit, een diepe zucht. Adem in, wat is het liefde in de lucht? Met die ene, met die ogen en die benen. Een zomer in de hemel en die zomer was verdwenen. Personne ne savait, il ne s'y trouvait. J'étais très désespéré. Et alors, Catherine se bat. Oui, Alles wat ik zie these days, dat is goud. En alles wat ik zie these days, dat is goud. Gelukkig hangt de liefde in de lucht. Gelukkig hangt de liefde in de lucht. Dit is mijn broertje, Rolex. Hij houdt heel erg van heel hard rondjes rennen en vlinders. Het Wojciech-duo. Ze speelden Mock Walden, wat vrij vertaald zoveel betekent als naakt lopen. Nee, luister even vriend. Of je doet het wel, of je doet het niet. Mij maakt het niet uit, maar maak Große Häuptling schwarzer Haare war der König der Verwehen. Dort wo die blauen Berge stehen, da hab ich sie zuerst gesehen. The minute you walked in the joint, I could see you were a man of distinction, a real big spender, good looking, so refined. Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? Kijk, in het algemeen denken wij kunstenaars weinig. Hè? En als u dus een beroep doet op mijn intelligentie, dan graaft u in een beerput. Hey, big spender! Hey, big spender! Hey, big spender! Spend a little time with Rote Feder, schwarzes Haar, blaue Augen, wunderbar. Rote Lippen, stolzer Blick, weiß der Weg zurück. Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. So crazy right now, most incredible. Girl,
darum auch von mir.